Goedendag en welkom bij het COVID-19 Journaal. Het was afgelopen zaterdag een gaan en komen van honderden mensen die zich wilden laten vaccineren met het AstraZeneca-vaccin op het terrein van de KKF. Het streven van gezondheidsdirecteur Rakesh Gayadhar om per dag 1000 mensen te vaccineren is gerealiseerd. Er werden meer dan 1600 mensen gevaccineerd. Ik ben wel tevreden, omdat ik altijd heb gezegd, ik streef naar minimaal 1000 vaccins per dag. En we hebben het gehaald. Dus dit is een pilot, die het team bedacht heeft. En natuurlijk zijn er altijd wat kinderziektes, zou je kunnen zeggen. We moeten dat verfijnen, zodat onze vaccinatiecampagne efficiënt verloopt. En het doel bereikt waarvoor het is, in principe. Na een goede evaluatie na deze dag zal besloten worden als deze campagne op het KKF-terrein vervolgd zal worden. De focus van het ministerie van Volksgezondheid ligt nu bij minder sterftegevallen te hebben en zoveel mogelijk de 60-plussers en mensen met onderliggende klachten te vaccineren. We moeten evalueren en na de evaluatie kunnen we precies zeggen hoe we verder gaan. Want we gaan ons programma steeds moeten bijsturen, steeds moeten evalueren. Want zoals ik zei, wij focussen om minder sterfte te hebben, minder ernstig zieken in onze intensive care unit en onze ziekenhuizen. Dus wat willen we? We willen de gevoelige populatie vaccineren. En dan gaat het om de mensen boven de 60 jaar en de mensen met risicofactoren. Het zij suikerziekte, het zij hoge bloeddruk, het zij overgewicht en een combinatie daarvan. En andere ziekten zijn er nog. En mensen met die risicofactoren willen we vaccineren, want ze hebben recht op bescherming. 60 en 40-plussers met risicofactoren mochten zich vaccineren. Er is massaal gevolg gegeven aan de oproep om zich via het nummer 178 aan te melden voor de vaccinatie. Maar ook mensen die het via de mediaforum hadden, hebben zich aangemeld. We hebben dus in de loop van de week hebben we van het ministerie te horen gekregen dus dat we de 60-plussers mochten vaccineren en de 40-plussers met comorbiditeiten zoals nierinsufficiëntie en suikerziekte. Dus de oproep naar de samenleving was om de 60-plussers dat zij zich konden aanmelden en de 40-plussers met comorbiditeiten. Dus we hebben ons aan 2 prioriteringsgroepen gehouden. Dus een deel van de mensen had zich geregistreerd via 178, die kwamen voor op de lijsten. Die hadden we dus ingedeeld om op een bepaald tijdstip zich aan te melden. En daarnaast hadden we een heleboel walk-ins van de mensen die dus via de media te horen hadden gekregen dat ze bij KKF konden gaan om zich te vaccineren. Als de mensen aankwamen, de handhygiëne werd gedaan, de temperatuur werd gemeten en dan hadden we een unit waar je kon checken als de mensen waren geregistreerd. Als je niet was geregistreerd, hadden we medewerkers die rondliepen met iPads om je dan in het systeem te registreren. Er was ook een dubbelcheck, dus om te checken als je in het systeem was. En er was ook een registratie gewoon voor de dag om te checken van hoeveel mensen zich voor die dag hebben aangemeld en hoeveel mensen gevaccineerd waren. De vraag om te vaccineren was heel groot. Het is de eerste keer vanaf de vaccinatie-kick-off dat zoveel mensen zich hebben laten vaccineren. Op de vraag waarom men het nodig vindt. Omdat het eigenlijk je beschermt tegen die coronavirus. En dan, we moeten er gebruik van maken als het ons wordt aangeboden. Om mijn gezondheid en om mensen om me heen ook. Ja, dat ik ze niet moet gaan infecteren, laten zodoende. Maar goed, het gaat om ons land, om onze mensen in het land, omgeving van jou. Die bespaar je met de ontsmetting Tori. Vanaf het begin af aan hebben we dus bij ons heel bedrijf hebben ook iedereen aangemoedigd. En ik ben vandaag eigenlijk hier om mijn moeder van 83 jaar heb ik meegenomen om haar te vaccineren. En heb ik direct van de gelegenheid gebruik gemaakt om ook zelf gevaccineerd te worden. Want we hebben een massale oproep gedaan, ook bij ons bedrijf, om dat iedereen zich zo snel mogelijk laat vaccineren. Ja, en mijn complimenten voor deze organisatie. Het ziet er prachtig uit en heel wat mensen hebben er gebruik van gemaakt.
op de website laatjevaccineren.sr staan er tot nu toe 5.425 mensen die zijn gevaccineerd en 14.980 mensen hebben zich geregistreerd voor het vaccin. Bent u nog niet geregistreerd, doe dat nu. Zo alleen kunnen wij met z'n allen eraan werken om ons normale leven weer te leiden. Voor alle informatie omtrent de vaccinatiecampagne vindt u op de website www.bogsuriname.com en www.laatjevaccineren.sr. Vandaag vond op het BOG-complex de vaccinatie-kick-off plaats. Het Bureau Openbare Gezondheidszorg is de 14e vaccinatieplek. In zijn speech ging directeur Dr. Rajesh Ori terug naar het vorig jaar toen COVID zijn intrede deed in Suriname. Het waren zeer hectische momenten voor het BOG. Zaterdag was het een jaar dat we ons eerste positieve hadden in Suriname. En als we van dat traject kijken van waar we naartoe zijn gegaan, als we beginnen bij de meldkamer, het is begonnen gewoon met de telefoon. En dankzij donoren hebben we nu een meldkamer, een goed georganiseerd en goed gefaciliteerd meldkamer. Daarbij als we praten over de meldkamer, dan één naam komt zeker daarbij op. Het werk dat Naomi Shan Emmanuel heeft verzet is niet kunnen we zonder haar. Zouden we eigenlijk dit niet kunnen doen. We hebben momenten gehad daarbij, we dachten van hoe gaan we dit oppakken. 100 positieve per dag. Ik weet niet van waar ze artsen heeft gehaald, opgetrommeld. Om 1 uur in de ochtend, 2 uur in de ochtend om alles te doen. Naomi, nogmaals bedankt. Als we verder kijken naar het lab, ons lab, we hebben geluk gehad dat we dankzij de PAO in februari 2020 toevallig een missie hadden hier voor een training. En toen is ons lab ook, het personeel, de analisten getraind voor het doen diagnostiek van COVID. Ze zijn ook daarbij gecertificeerd. Het lab moeten we ook eigenlijk bedanken, want ze hebben vanaf die dag, er is geen enkele dag dat het lab niet heeft gewerkt. Serologie heeft elke dag gewerkt, tot nu toe. Ze zijn er elke dag. Ze hebben lange dagen gemaakt en ze gaan nog steeds door. We hebben ook als we kijken naar onze meldkamer, het personeel, personeel op de afdeling EP, om ook aan contacttracing te doen. We hebben momenten gehad dat we dachten van dit gaan we niet kunnen klaren, maar het is ons gelukt. Een van de belangrijkste dingen die in beide golven in deze pandemie bij ons goed is gelukt, is het personen isoleren en in quarantaine plaatsen. En dat is ons behoorlijk goed gelukt en vandaar dat we ook het resultaat zien dat we na 2 golven, vooral de tweede golf, dat het eigenlijk wel veel snel naar normale proporties zijn gegaan. We hebben hectische momenten gehad. We hebben ondersteuning gehad van de PAO, especially your Dr. Bell. Thank you for everything, for the lab or for personal. I think Dr. Astrid van Sowers, Oscar, they assisted very much. We were pleased. With UNICEF also, we had some materials, some lab material, other things that is sponsored by the UNICEF. We are very thankful for that. Voor andere BOG'ers, het was niet makkelijk. We hebben heel anders moeten gaan werken. Het was veel te doen. En vandaag hebben we het moment dat we gaan naar het vaccineren. Vaccineren voor het BOG. Het BOG is eigenlijk het instituut dat controle uitoefent voor vaccinatie. Dus dat wil zeggen dat voor ons de druk, die is een grote druk om ervoor te zorgen dat wij degene zijn die de standaarden zetten. En je begrijpt dat wij het dan echt goed moeten doen. Want wij controleren. En wij moeten dan ook het voorbeeld kunnen geven omdat wij het heel goed moeten doen. We doen vaccinaties, is niet nieuw voor ons. We zijn heel goed bekend daarmee. Maar een campagne als deze waarbij onze target is om misschien 500 personen per dag te vaccineren is wel uitdagend. Maar als we kijken met al die mensen die we hebben, de motivatie denk ik wel dat we het halen. We hebben een nieuw medisch centrum, een gerenoveerd medisch centrum, dankzij Sufosu Rotary. We bedanken ze ook daarvoor. Voor de rest, we hebben een heleboel sponsoren gehad. We hebben van alle hoeken sponsoren gehad. Maar ik denk dat het moment gaat komen dat we ze allemaal een bedankbrief gaan schrijven. Het gaat met te ver voeren om allemaal vandaag hier te bedanken. Maar ik zeg alvast bedankt alle organisaties die ons hebben ondersteund. We hopen dat we een goed vaccinatiecampagne kunnen uitvoeren voor COVID. Er is veel te doen. Er is ook een beetje een race tegen de tijd vanwege vervaldatum van het vaccin. Maar
Ik ben er zeker van dat het goed komt. Ik zou zeggen, bedankt en we gaan een goed vaccinatiecampagne voor COVID tegemoet. Ook voor Karen Lewis-Bell, de topvrouw bij de PAHO, was het een waar genoegen om de lounge bij te wonen. In haar speech gaf zij aan wat het belang is van het vaccin. It is with pleasure that I once again bring remarks at the launch of another vaccination site for COVID-19. This site at the Medis Centrum will now be the 14th such site, but I look forward to seeing several more sites established across all the districts of Suriname and the rollout of the vaccination in the interior by the medical mission. As the director of PAHO, Dr. Carissa Etienne, said in her last press briefing, access to COVID-19 vaccines should not be a privilege for a few, but a right that we all share, regardless of who we are and where we come from. COVID-19 vaccines protect against severe disease, hospitalization, and death, and those who are most vulnerable to these situations and at high risk of acquiring the disease, like healthcare workers, the elderly, and adults with underlying conditions, should continue to be prioritized for vaccination. COVID-19 vaccines, like all other vaccines, will save lives and eventually stop the pandemic. As of March 13, some 120 countries, territories, and areas have administered over 355 million doses of COVID-19 vaccines since the start of the pandemic, based on the data presented by the national governments. In the Americas, over 113 million people were vaccinated as of March 10th. While there have been reports of unwanted side effects, these are mostly mild and self-limiting and have occurred in very few persons compared to the numbers of those who have received the vaccine. More importantly, though, no cases of death have been found to have been caused by the vaccine to date, and the benefits of the vaccine continue to outweigh the risk. Vanaf de intrede van COVID-19 op 13 maart vorig jaar zijn er tot nu toe meer dan 9000 mensen positief getest op het virus en 176 mensen hebben het leven gelaten. Dagelijks worden er nieuwe besmettingen geregistreerd. Met nu de nieuwe varianten die zich razendsnel verspreiden in de wereld, moeten wij als land zoveel mogelijk mensen laten vaccineren. Saturday marked the one-year anniversary of the confirmation of the first case of COVID-19 in Suriname. And already the country has recorded over 9,000 cases and 176 deaths, with new cases being confirmed every day. For every 1,000 persons in Suriname, 15 persons have been infected, at least that we know of. With asymptomatic or mild infection not prompting persons to seek care, it is likely that more people have been infected. I'm also sure that each one of you here today knows of at least one person who became ill from COVID-19, and most likely you also know of someone who has died from the disease. Globally, there are more than 119 million cases and 2.6 million deaths from this disease. And the region of the Americas accounts for 45%, or the majority of the cases and half of the deaths. COVID-19 is a serious disease, and with new variants of concern emerging and circulating, which increase the rate of spread of the disease, we must get ahead of the virus and stop its ability to mutate and adapt by vaccinating as many people as possible and as quickly as we can. De minister van Volksgezondheid, Ramadin, is dik tevreden over het verloop van de vaccinatiecampagnes die tot nu toe zijn gevoerd. In 3 weken tijd zijn de vaccinatieplekken opgevoerd naar 14 en is er al een strategie bedacht om de vaccinatieplekken uit te breiden naar het binnenland. Verder bedankte de minister de PAHO voor een hele goede samenwerking vanaf zijn aantreden als minister van Volksgezondheid. This is the 14th site, and I am very glad that in a short time of 3 weeks we are able to upscale our vaccination sites with more than 10, 14, and now
there is a strategy to expand these sites also to the periphery, to other districts, and also to the interior. So this will be our new strategy. I want to thank the PAHO for the unconditional support. From the period I have been appointed as a minister, I have a very good collaboration with the PAHO, and I don't have to mention the support in financial terms, but also on technical and logistical way. The PAHO has always committed to support the Ministry of Health in battling the COVID-19. We are all focusing on the vaccination campaign now, but no one mentioned the situation with COVID-19 actually in Suriname we have now. Suriname is one of the fewer countries in the world where the COVID-19 situation is under control. And this all has to do with the support of all the stakeholders, all the doctors, all the nurses, the donors, but also one of the most important places where COVID-19 has been started with the battle in Suriname is the Bureau of Public Health. De minister noemde de COVID-situatie in Suriname redelijk stabiel. Er zal daardoor goed gebruik van worden gemaakt om de vaccinatiecampagne op te voeren. Waar staan we nu? COVID-19 zijn we redelijk stabiel. De situatie is goed, gunstig voor het systeem. Vooral nu in het traject waarbij wij de vaccinatiecampagne zijn gestart. So we started the vaccination campaign amidst a stable condition. It would be another story if the situation was not under control and we had a peak or a wave. So our resources are limited. Our human resources, our medical doctors and nurses are limited. So now with the situation under control, which we have under control, we are able to shift some human resources now to our vaccination campaign, and we can upscale in more speed, and I hope this strategy will work very soon and effective. Verschillende landen, waaronder Nederland, hebben het vaccineren met het AstraZeneca-vaccin voorlopig stopgezet. Dit besluit is uit voorzorg genomen nadat er bij mensen in andere Europese landen die waren geprikt met het vaccin bloedproppen waren ontstaan. De vaccinatieactiviteiten in Suriname vinden normaal voortgang. De WHO heeft in een bericht laten weten dat er vooralsnog geen reden is om AstraZeneca niet te gebruiken. The development around AstraZeneca in the past weekend, er zijn genoeg geluiden. Er zijn landen die nu uit voorzorg het gebruik van AstraZeneca, welke vandaag, en alleen in Suriname hebben we alleen AstraZeneca. They, as a matter of precaution, they interrupted their vaccination with AstraZeneca. But the WHO, the CARVA, and our Technical Advisory Commission have advised us not to interrupt because the link between the side effects which has developed after vaccination with AstraZeneca and the AstraZeneca is not yet proven. Dus wij gaan voorlopig nog door met het AstraZeneca-vaccin. Hier bij het ministerie heeft ook een statement gegeven vanmorgen, waarbij we aangegeven hebben dat wij uiteraard ruimte willen geven aan de WHO en alle andere experts om het onderzoek voor te zetten. Maar ik wil even hier zeggen, en iedereen weet het waarschijnlijk, dat trombose veel meer oorzaken heeft dan zoals nu gesteld wordt, dat het gelinkt is aan het AstraZeneca-vaccin. Roken, de pil, niet bewegen, dat zijn allemaal bekende oorzaken voor trombose. Dus het is belangrijk, van de 30 gevallen die gerapporteerd zijn op de 15 miljoen doses en meer van AstraZeneca, dat er goed onderzocht wordt wat de oorzaak is geweest van het optreden van deze bijwerkingen. Ik ben tenminste blij, en ik hoor het vanmorgen nog, dat er tot nu toe geen vervelende bijwerkingen zijn gerapporteerd in Suriname. En Nederland zegt het ook in Nederland niet, maar uit voorzorg. Wij varen op de aanbevelingen van de WHO, de CARVA en andere gezaghebbende instituten. Dus wij gaan voorlopig door, directeur of niet bang te zijn bij UG, uw vaccinatiecampagne kan gewoon veilig van start gaan.
En met deze beelden hebben wij het gehad voor het COVID-journaal. Voor een nieuwe aflevering verwijs ik naar woensdag aanstaande. Mij rest u nog een fijne avond toe te wensen en blijft u de Mohana-maatregelen in acht nemen. Registreer je nu om gevaccineerd te worden. Tot woensdag.